dit is natuurlijk een klassieker. Ik denk ook wel dat het een spannende voorstelling is. Ik hoop eindelijk vanavond het geheim te ontdekken. We zijn gewoon heel erg benieuwd wie het gaat zijn. Ik denk de Italiaan. Ik denk dat de Major het heeft gedaan. Molly, je bent gek. En jij ook. Ik vond het fantastisch. Spannend. Humor. Geboeid vanaf het begin. Ik vond het echt supergoed. Leuke sfeermomenten. Ik zat echt op het puntje van mijn stoel. Mysterieus. Heel mooi decor. Fantastisch gespeeld. Nou, het is gewoon de vraag, wie heeft het gedaan? Ik zou hem zeker aanbevelen. Alles klopt naar mijn idee. Het is ontzettend leuk. Ik zou het zeker aanbevelen.